Ja, mensen, de zinnen hier die werd dreigde wie een soort bewolking, maar zo nou en dan kwamen die zinnen nog correct dus even te vastzien. De temperaturen erbij wien zo'n 16 tot 18 graden vanmiddag. En ja, dat wie natuurlijk op zich nog wel noffelijk, want de temperatuur die wie op zich net heeg, maar daar wie ik net volle wind. Dus dat viel er toch wat smoek aan. Ja, en dan gaan we naar het waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we bewolking staan en per opklaringen, vooral in het noordesten en het eersten. Maar ook bewolking in het waardgebied bij Glieks en ook op de IJsselmar. De temperatuur die komen erbij te lezen tussen zo'n 9 en 11 graden. Meer bovenloon en wetter en in het waardgebied wordt het zo'n 13 of 14 graden. De wind is zwak tot matig en komt een beetje uit het noordwesten tot het noorden. En dan morgen. We hebben denk ik morgen meer ruimte voor de zinnen, vooral in de rin van de middag. En daardoor kan het ook warm worden. De temperaturen komen te lezen om de 22 graden heen. En daarbij is het rustig, maar een zwakke, soms matige wind uit het noordwesten. Windkracht 2 tot 3. En dan snijn. Het hege drukgebied wat u zwaar beïnvloedt dit weekend en komende weken komt steeds wat dichterbij. Eigenlijk hebben we snijn een kopie van morgen. Het bloot een mooie dag maar sinneskin waar en een temperatuur tussen de 19 en 20 in het waardgebied tot een graad of 21 of misschien 22 in het zuidoosten van Friesland. En dan gaan we op naar het vooruitzicht, het simmerwaar voor de komende weken in Friesland. De temperaturen die rennen op naar zo'n 23 graden op Mendje. En dat betekent dan dat het in het zuiden van Friesland wel eens 24 graden op de thermometer komen kan. Ook deze invasie heb ik droeg sinneskin waarschuwingen. En dan houden we die zwakke tot matige west-noordwestelijke wind om dat hege drukgebied heen. En dat betekent geen delslag, dat betekent sinneskin. We kennen er maximaal van geneertje, want tijdens die invasie luidt het kwik ook om de 23 of 24 graden heen. Nog een noffelijk weekend.